We zijn vandaag vroege vogels bij Natuur en Zo, want we gaan op jacht. Niet met het geweer, maar wel met een verrekijker. Op jacht naar herten, naar edelherten in het Weerterbos. En u weet het hè, spreken is zilver, beurlen is brons. Goedemorgen, welkom namens het Limburgs Landschap. Mijn naam is Peter van der Brand. Geen meneer, gewoon Peter. Dit is dus een gewei van een edelhert. Zo'n gewei dat weegt, varieert van 4 tot 10 kilo ongeveer. Maar een bed even vasthouden, weet u wat u op uw hoofd heeft? Hier leven dus op het moment 33 herten, waarvan 13 herten. Een mannelijk hert noemen we gewoon een hert. Vrouwelijke herten zijn hindes. Er werd net gevraagd of de dieren dus samenleven. En in deze periode dus wel. En de mannen, de herten, die zwerven eromheen en die proberen dus toch een hinde mee te pikken of iets dergelijks. Dus een plaatshert heeft het best druk om de concurrentie op afstand te houden. Die valt dan in zo'n periode ook makkelijk 15 tot 20 kilo af. Dus als er mannen bij zijn die nog willen lijnen. Goeie wedstrijd. Het idee. We zijn op zoek naar edelherten, Peter. Wat is jouw fascinatie met dat dier? Mijn fascinatie met het dier. De koning van het woud, hè, zoals ik toen straks al zei. Ik ben heel veel geïnteresseerd in de natuur, al van kind af aan. En ik ben in deze streek geboren en grootgebracht. En dus En vaak zelf een edelhert gezien? hier in dit gebied wel, ja. Maar Dichtbij je? Of, ja, heel diep. Straks ze liepen op 20 meter staken ze gewoon over. Dus het brengt toch weer iets, het oergevoel zal ik maar zeggen. Ja, misschien verkeerd uitgedrukt, maar ja, dat het mogelijk is in ons land, toch. Dat we ze hebben. Ja. In 1997 heeft het ministerie van LNV heeft uitgezocht van waar komt het edelhert nog voor. Ja, dat wisten we natuurlijk. Maar waar past hij nog? En dat is hier in het Weerterbos. Dus daarom is hier het edelhert in proef uitgezet. Om te kijken hoe reageert iedereen erop. Ook voor te wennen, maar ook ecologisch gezien. Als je kijkt wat het edelhert hier doet, hebben wij er ook aan moeten wennen, hoe functioneert het als het edelhert weer terugkomt. En het blijkt een positieve wending te hebben in ieder geval op het hele gebied. De openheid die weer komt, bomen die geschuurd worden, die sterven af. Dus dan krijg je weer een open stuk waar weer warmte komt, waar weer insecten en andere dieren van profiteren. 9:15 vertrek ik hier. Willen jullie eerder weg? Laat het dan even weten, dan hoef ik niet voor niks te aanwachten. Ja. Oké, ik zou zeggen veel succes. En ik kom dan deze kant op. Daar heb je het plaatshert. Het plaatshert is het hert wat het sterkste is op dit moment. Ja. En dus zorgt dat die kudde van hindes, dat die bij elkaar blijven. Oké. Waardoor dat hij, als een hinde in ieder geval, noem maar tochtig, oftewel als een hinde vruchtbaar is, Ja. dat hij ook de meeste kans heeft in ieder geval om die hinde te, mag ik het zo zeggen, te pakken te krijgen. Dat mag je rustig zeggen. Ja, dan zeg ik dat zo. Maar nu lig je nog vrij rustig daar. Dus. Op dit moment zit hij nog rustig te kijken. Waarschijnlijk is er op dit moment ook geen hinde Ja. die op dit moment dus vruchtbaar is. Oké. Want als hij vruchtbaar zou zijn, dan zouden ook de andere herten wat actiever zijn. En op dit moment zijn ze dus minder actief. Ja.